Over reizen aangenomen. Van de partijen die gisteren aanwezig waren in het parlement hebben 15 parlementariërs voorgestemd. Eentje heeft tegengestemd. En daarmee gaat het erom dat alle fracties mee hebben gestemd met de motie. Die was ingediend door Michelangelo Lo Martinez van de partij CEM. Hij wil dat parlementariërs voortaan verantwoording afleggen over het reisgeld, de reiscompensaties. Parlementariërs, als ze naar het buitenland gaan, krijgen geld, maar dat moeten ze wel voor de reis besteden en niet om zelf spullen te kopen. Dat voortaan wat beter geadministreerd moet worden, dat is de kern van de motie. En het gaat om u een idee te geven over 600.000 gulden aan reisgeld dat in 2025 is gereserveerd. Een deel gaat gewoon naar vliegtuigen, hotels en dergelijke. Maar het gaat ook om de compensaties voor het geld dat de parlementariërs meekrijgen om daadwerkelijk ergens naartoe te gaan.